Ze stien het oranje seizoen in alle finales, maar griepen wel jonken alle prijzen. De zeilvoetbalvrouwen van Drachtse Boys hebben nou dan ik maar één doel: revanche. Een verslag van Frederik Wijma. De lotte leidt heeg voor de ploeg van Jos Alkema. Hij giert voor zowel de beker als de landstitel. We gaan weer voor beide prijzen. Want we hebben vorig jaar en het jaar daarvoor laten zien dat we er gewoon bij horen. En dat willen we dit jaar ook. Het seizoen zette uiteindelijk met een nipte 1-0 nederlaag in concurrent Pernis uit Rotterdam. Vreed kwamen de vrouwen van Reigerboys uit Heer Hugelwaard in Drachten. En de thuisploeg had een bliksemstart. Het is hier al 1-0 terug Brenda Efting. 2 minuten later leidt de 2-0 ekkel in het net. Het is Esther van Toledo die het krees aanrondet. Promovendus Reigerboys rjocht het haar daarna op. Een grote kans wordt keert terug keeper Teuny Bosma. Mooie actie van Jamie Visser. Routinier Brenda Efting liet haar meerwaarde dan Sjen voor dit team. Uit een fraaie combinatie scoort ze haar tweede goal en brengt de rest aan op 3-0. In de tweede helft komt Reigerboys weer om. De vrije trap wordt nog keerd, maar daar is Jamie Visser met de 3-1. Esther van Toledo kent voor wat lucht zwargen. 4-1 uit een penalty. Haar tweede. Met nog 8 minuten op de klok wordt het toch 4-2. En waar is het Jamie Visser? Verder komt het net. Drachtse Boys pakt de eerste overwinning en giert het seizoen voor de Haardprijs. De kansen zitten erin en ik denk dat we dat als groep, als we gewoon sterk zijn met elkaar, dat prima kan. Het eerste doel is maar eerst bij de eerste 4, dat lijkt me het belangrijkste. En dan maar de strijd aangaan met de andere 3.